Ik ben Emily de Lange en ik ben uitgekozen tot kinderburgemeester 2024. Een drukke bedoeling in de raadzaal van de gemeente Sluis. Hier werd namelijk voorafgaand aan de raadsvergadering afscheid genomen van de oude kinderraad. En de nieuwe kinderraad werd geïnstalleerd. Met als burgemeester dus Emily de Lange, die meteen met goede plannen komt. Er moeten meer speeltuinen komen, zodat kinderen meer buiten gaan spelen en niet zoveel binnen zitten. De gastouders, er moeten weer meer gastouders aangewerfd worden, omdat kinderen er soms even tussenuit moeten of het thuis niet goed hebben. En dan vind ik het belangrijk dat hun het ook gewoon fijn kunnen hebben thuis. Wat doet een kinderraad eigenlijk? Burgemeester Vermuut legt het uit. Voor een deel is het zo dat de kinderraad mee wordt genomen. Hoe werkt de gemeente? Hoe werkt de gemeenteraad? Hoe gaat het met stemmen over bepaalde onderwerpen en keuzes die je moet maken? Maar voor een ander deel gaan ze ook vaak mee bij allerlei formele activiteiten. Hè? Bijvoorbeeld als we het hebben over de dodenherdenking. Ook de intocht van Sinterklaas. Dus het is heel divers. Maar waarom wilde Emily zo graag kinderburgemeester worden? Ik vind het heel bijzonder. En ik vind het ook heel leuk om dingen te leiden en om dingen te doen. Dus. En heb je zin in de komende tijd? Ja, heel veel zin in. En zo gaat de nieuwe kinderraad officieel aan de slag. Yes, oké, komt u nog een keer?